Je weer de Drokkewietziethak. Ja. Dus waar ik er wel gewoon dicht waren, want ik wil net eens dat ik erin slaap. Nee. Tja, maar. Anje, haar wietje. Maar zijn oren zijn optillen aan je. De voetjes die aanzetten. En dan die oren. Wat kent hij klauwen? Ja. Zei toch? Nou, ik doe het heel vaak, hè? Nou, de bedoeling is van dat krien aan de riem en dan geven we heel vaak de keurje. En dan meestal komt mijn vriendinnetje, die komt dan en dan krijgen we jonge krientjes. Jonge krientjes? Ja, omdat mijn 12 vriendinnetjes hebben vrouwtjes en wie hebben mansjes. Hoi. Hoi Nika. Zwartje, er komt visite. Er komt visite. Er komt visite. Hey, Zwartje. Wow. Ah. Wat Zwartje, je bent achterna, hè? Oeps. Zo'n uitje maar in de knoop. Oh. Zwartje. Dit. Oh, jeetje. Maar dat nota heeft er nog net echt volle zin in, hè? Maar eerst doen we gewoon heel wat wennen aan elkaar. Dat een beetje nog aan elkaar ben wend. En dan kun je een beetje bij elkaar. Ze zijn nog net helemaal verliefd op elkaar. Maar dat ze verliefd worden op elkaar? Nee. Ik weet wel veel van knieën, maar dat weet ik net echt heel wat. Wat denk je? Ik denk van wel, want ik heb er zelf een knienenboek van. En daar staan verliefde knieën in. Nou, dus denk al je denkt niet over knienen. Misschien, en ik kan ze jonge knientjes krijgen. Als ze dan eerst bovenop elkaar maken, dat weet ik nou ik. Oké. Dat is dan de weg in. Maar verliefd, dat weet ik nog net zeker. Dat heb ik nog niet zo. Nee, maar wel dat ze bovenop elkaar binnen? Ja. Dat ze bovenop elkaar binnen, dan ben je aan het persen van jonge knieën. Oké. Maar voorlopig hebben ze daar nog geen nacht in. Nee. Nou, succes dan nog even. Als jij zet handje